Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort bij de laatste van de Simmerstop en daar maken we een speciaal feestje van. We hebben de gast, de band Well Done, het koor, Kom je het Wiert en een aantal wiekorkesten. Al hier onder het motto Fontein van de muziek. Ja, we zijn net fantastisch. Geweldig joerd bij deze laatste aflevering alweer voor de Simmerstop. En we gaan ze net samen nu. Deze drie wiekorkesten bent eigenlijk. Grauw, Snits en Ljouwert. Want dat had alles te krijgen met een prachtig project. Dat heet Fontein van de Muziek. Slag de Marathon, misschien ga je ze daar jongen. En ze doe ik aan nogal hierop op het City Proms Festival. En hoe dat laatste festival gaan we straks ook nog even praten. Want dat is hoe 2 weken alweer Safier. We gaan ook nog hoe Mukpop praten. Hartstikke leuk festival in Jorwert. En we praten even over het koor wat straks komt. Dus kom je in Wiet. De band Well Done en deze wiekorkesten dus. Maar goed, hoe die band sprutsen, dit binnen live in Noorwegen. Dit is voor u de laatste jongen. Ik zocht drinnen in die negen. En in een verte jaar ik het loer van zelfdroes in de wereld. Dan luist in handen die van mij. Ik liet mij terug die oren strielen. Dit moment het voorbij om krek te sissen wat wij vielen.
neer naar vierste kwart. Wij vieren u toch zo verboen. Maar weten weer net hoe het weer mat. Dat is ze allerlaatste joen. Het vuur in die liggen, ik weet net wat ik mat. Die ode is van binnen, die wil naar boeten taal. Hoog in de vlammen, die vliegen omheen. Het afschiet nimmer, van mij zo dreef. De zinnen kiepen mij in gloed. En na je dij weer in de midden. Wij nemen afscheid misschien van goed, maar ik zul bij meer weten. De nacht is neer, naar vierste kwart. Wij vieren u toch zo verboen. Maar weten weer net hoe het weer mat. Dat is ze allerlaatste joen. Wie van u is de laatste joen? Well done, fantastisch optreden. Dit is al even van Noorwien. Jawel, de echte laatste hè, voor de Simmerstop. En wat een feest. Het is ongelooflijk druk. Het is zwitterig hier in de studio. Maar alles voor het feest. Het doekt straks ook al weer op City Proms. We zijn druk met de slachten. Nou ja, die is intussen dan wel dingen. Maar goed, het hele muzikale verhaal komt uiteindelijk bij een van de meesten wij die je niks besteedt aan de wiep. Want uiteindelijk draait het om Fontein van Muziek. Vertel even, wat is dat? Ja, daar draait het om. Nou, Fontein van Muziek is iedereen ervaren laten hoe leuk het is om muziek te maken en te zongen. En dat al in muilkoor. Dat precies. is Fontein van Muziek. Ja, en bands, orkesten, koren, hoe groot is het eigenlijk? Nou zo, we hebben een koor, kom je in het wiet. En we hebben wiekorkesten. En een geweldige band. En een heel leuk nummer. Het Fonteinlied. En toen dachten Guus en ik, wij bedenken altijd de gekste projecten. Het lesmeester volle meesken. We dachten, hoe kunnen we de muilkoor wat vermijden? Nou, dat is Fontein van Muziek. En Skom in het Wiet dacht, hey, een leuk project waarin we echt mensen uitbolzen en omkrieten uitnodigen kennen om eens maar eens mij te zongen. Nou, dat is slagen, want er zijn 15 mensen die zongen naar mij met Skom in het Wiet en die vinden dat helemaal te gek. En we werken samen met de Frieske wiekorkesten. Nou, dat zijn wiekorkesten die mensen IMHZ. Die spelen 2 heel hier, sommigen nog kwarter. En hoe leuk is het om dat bij elkaar te brengen en dat enthousiasme jaren te laten in dat Fonteinenlied. En dan hebben we ook nog een doel, namelijk dat Fonteinenlied in de Frieske top 100 brengen. Ja. Oh, daar ben ik voor, daar ging ik actie van vinden. Ja, ja. Ja, precies. Even hoe dat Fonteinlied, dat doen we aan. Aas is live hier met alles en iedereen die hier omrent, dus dat komt wel goed. Maar mensen moeten over een drompel helpen worden om mij te dwaan, of juist net, of stekt iedereen in elkaar wat oren qua enthousiasme? Nou, dat sowieso. Elke keer sterkt elkaar aan. En wij bezieken gewoon geen drompels te hebben. Dat is maar die wiekorkesten samen. Ze is altijd iedereen een keer meidwan. Hoe is net spelen te kind, hoe is net jongen te kind. En dat helpt heel bot. En dat lukt meesken, dat steekt ze aan en dan komen ze. En dan doen ze mij en dan hebben ze echt de leukste tijd van hun leven. Op het moment dat dit uitgestuurd wordt, is de slacht al voor een groot deel voorbij. Want de productmuzikanten doeken daar ook weer op. City Proms komt er nog hoen. Ja. Daar gaan we straks ook nog hoe praten overigens. Daar gaan we misschien al optreden. Hè? Ja, daar stieren we misschien al op het hoofdpodium. En we hopen echt dat er zo volle mogelijk mensen op dat zeiloon komen. Want dat publiek mag natuurlijk meisjongen. Ja. Want hoe meer mensen dat meisjongen, hoe leuker dat het wordt. En daarna, wat ben je verder de plan? Oh, Eerst dit maar even? Eerst dit maar even. En dan geven we als we weer een nice seizoen in. En dan bedenken we weer al je oorleuke dingen. Nou, onder oren, Joert, mij dit koor. Geweldig. Liedje met weer. Hey! En dit is het. Live in Orwien.
prachtig koor hier, samen even in de studio. Maar dit is de laatste aflevering van Noorderwind voor de Simmerstop. Nee, de Simmer ben we natuurlijk mooi weer. Ja. Dus wat dat dan belangrijk, blijf lekker zitten. En genieten van de muziek. Had alles te krijgen, Joert. Mij onder oren City Prompts. Daar gaan we straks nog over praten. Er zult het orkest optreden, het Wiekorkest. En ik kom in Wiet, het koor. Maar we gaan eerst even praten over een oorfestival. Ja, ooit ben ik begonnen met Voortrok. En in dezelfde tijd hier is dan Mukpop. Dat had een hele tijd stil zijn. Maar daar ben je sinds een periode bij mij begonnen. En ik vind het altijd wel leuk om er weer even aandacht toe te schenken. Dus 2 mensen uit de organisatie hier op de bank. Sjoerd en Jorrit, heren, welkom. Dankjewel. Dank je. Mooie jasjes, jongens. Hier, die vliegen direct al. Ja, die vliegt direct. Oh, serieus? Herkent dat nou wel? Ja. Hoeveel van die jasjes zijn? Hoeveel zit er in het bestuur of niet? Zo'n. Meisje zo'n, ja. Ja, oh ja, een keurig nee. Die verzoet is zelfs Jood nee. Och, heen. Ja. Ja. En wat smaker maken we zo aan het kennen, maar dan hebben we nou Jaske. Ja, mooi man. Goed jongen, wat zult Mukpop? Wat voor feestje maar verwacht je dit hier? Het wordt prachtig mooi natuurlijk. Mooi terrein. We moeten nog een soort gebeuren, maar het wordt we zullen het weer mooi omklaaien, denk Ja, ik. hoe komt het eruit te zien? Gewoon 1 of 2 podia en al die eetentjes, wat heim in de holle? 2 podia. Misschien komt er nog een verrassing ergens. Lekker eten. Ik maak zelf even wat eten maatje. Een lekkere Big Muk burger of voorspel. Een blender. Ja, dus Simon slaagt in de. nou, net die maatje, maar wel klein maatje. Ja, kijk, maar dat doe je maar jezelf. Ja, dat doen wij jezelf. Och, heen. Ja. Oh, wat Laat wel druk. wat gebeuren. Ja, Ja, ja. leuk. Kijk, uitbesteden, hè? Ja, maar ja, dat leven we al jezelf. Ja. Want wat ik begreep, dat het festival is ik op dien terrein, dat is van Dijf, zeg? Ja, dat is van mijn ouders en wij wennen er. En wij hebben de hele tuin hebben we eromheen de lijn. Dus het zit midden in ons voedselbos is, maar dus al het eten zit eromheen, alle bjem. En dat maakt het een heel bijzondere sfeer, zeg maar. Ja. Ja? Jou dat dan nog een gedoe om het erop te bouwen, dan valt dat wat daar. Ja, maar dat vinden we leuk, want dan hebben we een hele week om het op te bouwen. En dat is natuurlijk ook hartstikke gezellig. Ja, en een hele week weer om te breken. Ja. Ja, wat komt er al jij, jongen? Want ja, Mukpop draait natuurlijk ook om de muziek. Ja. Wie moeilijk om bandjes te vinden, ik denk het net, hè? Nou, moeilijk. Nou, wij zijn wel eens vrij specifiek in wat voor soort bands wij willen. Hè. Ja, wat zie ik hem dan? Nou, wij bijvoorbeeld wij huren geen Frans-Duits of horen bekende namen. Marco Schuitenmaker of zo. Wij zien je echt specifiek nou wat voor bands bij Mukpop passen. Dus wij hebben wel een aantal vergaderingen nog aan. Nou ja, zo'n traditie wie het ook een beetje, hè? Ja, in de ja, tijd dat ik nog precies. jong weer Ja. en mijn Walter ook douane weer Mukpop hier al je goede bands. Is Ja. Nou, dat willen we eigenlijk een beetje voortzetten. Terug gewoon jonge jongens, talentvolle bands. Die nog net per se hele grote namen hebben, maar wel echt heel goed binnen. Nou, dan hebben we weer een mooie selectie van Foen. Ja. Nou, vertel eens, waar komen? Nou, onder andere Ime en de Farmbreakers. Faam, Sylvan, Bad Luck Baby, de Stokers en Thames. Ach, kijk. Bad Luck Baby ken ik. Dat is een lekkere pittige rockband trouwens. Ja, ja. Met een fantastische jongeres overigens. Ja? Oh, ja. Lekker pittig op dus. En de andere bands, wat Kisterhoes is. Nou, Ime en de Farmbreakers die binnen echt de laatste hier 2 jaar echt om tropbrekken. Die staan naast op de Veenhoop onder oren. Dat is een band, die jongens komen onder oren uit Weidem en omstreken. Dus vlakbij. Echt extreem goede band, vind ik. Die spelen vooral covers. Maar ben ik wel bezig met hun eigen muziek, weet ik eigenlijk net zeker. Maar vooral covers nog eerst. Ja, vooral covers nog eerst. Faam, hetzelfde verhaal eigenlijk. Ik, jonge jongens uit de omgeving. En die andere bands, die bands maken echt hun eigen muziek. Ik. Dus Thames, een beetje alternatieve rock. Die ik echt hun eigen muziek maak. Sylvan, en die ben Erik West, die heb ik hun eigen nummer. Ja, een jongen trouwens. Ik een jonge jongen, ja, die heb ik hun eigen nummers maken. Echt jong talent wat dat Echt, ja. En, nou ja, De Stokers, de dat ben je Stokers. maar in achten. En die hebben al je instrumenten. En die maakt je een beetje wat bledere muziek. Ja, ja. Ja? Ja, maar dan wordt bleed naar hoes, hè? Ja, tussenin, want dan ben meestal de ouderen die ben op het lijst. Dan ben die al weer vet, dan bloot de jeugd een beetje hanging. Maar we zijn een feest voor jong en oud natuurlijk. Ja. Dus voor iedereen wat wils. Wat kwam er kwijt, jongens? Honderden of duizenden mensen? Wat wil je hem eigenlijk gaan? Ja, rond de 1000 mensen, zoiets. En dan is het ook wel mooi geweest, zeg maar. Ja, voor de vergunning mogen we nog wat meer hè. Maar vorig jaar winnen rond de 1000. Nou, dat we dat weer heel zongen, hartstikke blij zijn. Ja. Is er nog wat te doen? Zo'n festivaltje? Ik bedoel, al die spelregels, vergunningen en dat soort dingen? Ja, je moet je erom horen. Ja. En je hebt er heel hier de tijd voor om dat op orde te krijgen. Ja, nou, ik heb van al die organisaties altijd mopperen hoe dat het ingewikkeld wordt. Hè? Dus iPop had een actie viert. Dat wie net voor niks? Of herinner je hem net zien dat soort problemen noemen?
Nou, wij zijn van het winter bij de gemeente West. En toen hebben we gewoon eerlijk een gesprek met hun hand van wat wil je hem graag, wat wil wij graag, hoe kunnen we bij elkaar komen. En op zich, zolang het je gewoon hoe lissen blowen, dan de gemeente wil op zich ik wel. Maar ja, zo zit ik maar de regels. Nou, en wij, als wij ons daar aan houden en wij zijn gewoon hier met duidelijk wat we willen, dan is er best wat mogelijk. Ja? Wanneer is het? Hoe laat is het? Begin, wanneer eindigt het en wat kost het? Belangrijk, keurig. Ja, na je week is sneeuw, 22 juni. Zaterdag. Zaterdag. Nee, in jaar wat is sneeuw. Nee, ik net. Nee, zaterdag. Ja. Zo'n uur is het trein hier. Ja. Tot 2 uur in de muziek, nachts. Dan jouw wat terrein leeg. En nou ja, dat eigenlijk. En er is speciale parkeerterrein neem ik aan. Ja. Daar wordt alleen maar redden. Ja, wij helpen iedereen ermee. Dus als je in jaar wilt komen, dan weet de route. Want het is net zo'n grutwerp, dus dan weet je waar wij in het aanmaat. En mochten ze de route echt niet weten, we hebben naar je website, mukpop.nl. Daar zit ik een hele mooi verhaaltje op hoe je eventueel op het terrein komen kerst. Ja. Maar de trekker bijvoorbeeld, of maar de auto, of maar de fiets, met al je routlijn. Iedereen is welkom. Dus ik zou zeggen, ze nog even op die website. Daar kan je tickets krijgen. Die ben nog beschikbaar. Oh, die maar ben het nog beschikbaar. het gaat wel uit. Ja. Dus, nou, ik zou zeggen, wacht je net te lang als echt denkt van, nou, je ook naar daar, geef je die tickets. Net stenen, maar erheen. Die Mukburger, wat hoort dat verder in? Mag ik toch nog even weten? Het is maar een ambitie van Big Mac, van de McDonald's. Maar wij hebben Big Muk, maar met een echt steekvlees erop en een goed broodje. Ja. En wij wat zo'n voor je is in plaats van... en dat je een beetje voller nou, dat die het van zitten en we een paar biertjes kunnen drinken. Want van dat orenspul, daar krijg je alleen maar honger van. Puur Jorwert. Ja. Zullen we het daarop horen? Inderdaad. Mukpop, het is er weer. En daar ben ik hartstikke blij mee, want er komen die leuke bands, het is een sympathiek festival. Net de grut, net de lieds. En je kijkt nog lekker eten. Wat wil je nog meer? Potje bier erbij, goed georganiseerd. En een mooie Oscar bij de heren, dus bij deze. Net stenen, maar erhinnen. Na je weekend dus, Mukpop. En wij gaan hier weer terug met het feestje in de studio. Met het Wiekorkest live in Noorderwien.
fantastisch. Wat een orkest en wat een fantastisch idee. Dat ze net alleen op de slachtestenen, maar ook bij City Proms nog weer opdoeken zullen. En dat had je mij in het idee eigenlijk. Gewoon mooie muziekmeidje. Dat kan ik zeggen voor City Proms. Het komt te verroeren in dit weekend van 28, 29 en 30 juni is het feest hier weer in Ljouwert. Ooit werd het alleen maar klassiek, maar Zeeburg is volle meer. Het is jazz, het is wereldmuziek. En eerder maar kort is alweer een tijdje, voor 2 jaar eigenlijk. De artistiek leader van dat festival en die is hier te gast. Wat wordt het dit hier eigenlijk? Wat ben je van plan al hier? Nou, het wordt weer een bomvol jaar en het wordt hartstikke leuk. Het zit altijd bomvol met projecten, ideeën, crossover dingen. Wat ga je kist een paar dingen uitlichten? Nou, iedereen werkt altijd samen bij City Proms, dus alles komt bij elkaar. Ondernemers werken mee, reclame, werk van Haan doet ongelooflijk veel voor ons. En het komt allemaal samen op het podium. En we hebben het NNO komt. We hebben een heel mooi programma op de vrijdagavond na het NNO met Braziliaanse muziek. Er komt een Bulgaars koor op zaterdag zingen. En die hebben ook een community project met Bulgaarse muziek op de zondag. Zondag komt het wijkorkest spelen met het Fonteinlied. En dan gaan we voor de Friese Top 100. Ja, hoe ben je daar zo bij kwam? Nou ja, het was eigenlijk we hebben goed contact met Annemiek en Guus. En die hadden een wild idee en daar gaan we graag in mee. Natuurlijk zit je maar op het Wilhelminaplein. Het Ceylon nemen wij het altijd met het grote podium. Maar wat voor locaties hebben er dit keer bij? We werken samen met de Harmonie. De Friese Club. Er komt een heel mooi harpconcert van Joost Willemsen. Podium Explore hebben we een concert. Grote Kerk met het NHL Stendenkoor zingt daar met een jeugdkoor ook. Het Vitus Kinder- en Jeugdkoor. Die werken samen dit jaar. Het wordt overal in de stad feest. Ja, en wat ik ook al zei, het is net alleen een klassiek, het is van alles getrogelkoor. Dat is eigenlijk de inzet van dit hier, zo breed mogelijk programmeren qua muziek. Nou, iets breder en we gaan ons echt richten op talentontwikkeling. Dus vanaf het allereerste begin, jonge kinderen tot 24, totdat studenten van het conservatorium of van de opleidingen klaar zijn en doorgaan naar de beroepspraktijk. Zaterdag hebben we hele mooie programmering met Rose Eye en Jainda. En dat zijn 2 jonge zangeressen die hun eigen muziek produceren. En die aan het begin van hun carrière staan, hun professionele carrière. Maar zijn waanzinnige artiesten. Hoe wie het om het überhaupt te organiseren dit keer? Sponsoring, subsidies, er moeten natuurlijk pro de muziekacts komen. Gang het vanzelf? Of wie toch wel het werkje? Hoe maakt het plaatsen? Nee, we hebben natuurlijk een team dat samenwerkt. Maar hoe de mensen hier in Leeuwarden en in Friesland allemaal samenwerken. En hoe dat alles bij elkaar komt. Dat is fantastisch. Eigenlijk is het antwoord altijd ja op alle ideeën die we opperen. En dan is het eigenlijk altijd een feest om het te organiseren. Ja. Nou ja, dan bent iets ervarener. Hè? Dan kwamen ze er eerst natuurlijk vrij naïef in al hier. Moesten het ook nemen. Hoe bevalt het die nota? Nou ja, ik vind het heerlijk. Dus ik heb er nu weer heel veel zin in. En ik hoop dat mensen gaan genieten van ons festival. En dat ze met komen. En dat is zondag zoveel mogelijk mensen meezingen met de wijkorkesten. Natuurlijk. Nou, is belangrijk. En vooral dat sociale sociale drek achter. Hè? Ja. Je moet even door jong talent ontwikkelen, maar het sociale, iedereen met mij doen. Ja, iedereen doet mee. Het is echt een samenwerking van ons als organisatie met allerlei talentontwikkelingstrajecten die hier in het noorden zijn, maar ook landelijk. Opleidingen, orkesten, fanfares, verenigingen, organisaties voor jongeren en muziek. En inclusie en diversiteit staat er natuurlijk ook heel hoog in het vaandel nog steeds bij ons. Is alles vrij toegankelijk? Want ik wil een minnenplein vreeg je hem nooit in intree. Je had het ook voor die orenpodia? Alles is gratis. Dus alle deelname aan alle workshops en alle concerten is allemaal gratis. Voor jonge kinderen hebben we op zaterdag ook nog een speciale harpdag. En dan kunnen ze, als je 4+ bent, kun je harp proberen en spelen. En je kunt naar de concerten toe gaan om te kijken. Alles is gratis.
Fred Janne, begint al je mij, ja, dat weet ik nou al zeker, een prachtig optreden van het NNO. Fantastisch orkest. En wat mooi dat je hier een bewuste keuze dus wist. Om echt volle bak en een keer met zo'n orkest even de toon te zetten voor het weekend. Ja, met 2 jonge solisten van het Prinses Christina Concours. Winnaar van vorig jaar en een winnaar van dit jaar. En dat zijn allebei solisten bij het NNO dit jaar. Dus daar komt talentontwikkeling en hoe wij dat zien, het samenwerken met professionals, komt helemaal samen op het podium. City Proms. Het is er weer. En wij staan er weer weinig stil. Wij 28, 29 en 30 juni hier in Ljouwert. Al je verschillende podia. Show vooral even op de internetsite. Want daar staan de blokken, schema's en meer informatie over alles en iedereen die er optreden zullen. En wij geven terug bij, ja, Jere, het sfeer in de studio. Natuurlijk de laatste van de Simmerstop. Groot feest met net alleen een orkest, maar ook het koor. Kom je het wiet live in Noorderwien. Het was in een plakje als Boldwaard, ik was er als leerling aan het werk. Wat me daar allemaal wel niet overkwam, je vierde vast hartstikke sterk. Een akelige val passeerde me, werd verbannen naar het zuiden van het land. En dat omdat ik me verleiden liet, door het haar met die zwart-zeden band. Op een avond kwam ik in een café en dronk er een pilsje of 2. Daar zag ik haar staan en ze keek me aan, voor mij was het een tovervee. Ik kon
met haar alle kanten uit. Haar nek was als die van een slang. En haar haar hing over haar schouders. Het was knoop met een zwart zielen band. Haar ogen groeiden als kooltjes. Ze leek in het mooiste van het land. En haar haar hing over haar schouders. Het was knoop met een zwart zielen band. Ik ging op stap met die mooie meid en trof er een heer uit die streek. En zag nog net wat ze bij hem deed toen hij er in de ogen keek. Ze haalde zijn beurs uit zijn buzen en drukte hem gauw in mijn hand. In een flits dacht ik toen, dat is toch hartstikke slecht van het haar met die zwartzeden band. Haar ogen groeiden als kooltjes, ze leek in het mooiste van het land. En haar haar hing over haar schouders, was knoop met een zwartzeden band. De andere daags voor de rechter, ze gauw had die ons in de kraag. De rechter die zei tegen mij, jongeman, het is een zaak vind ik min en heel laag. Ik geef die 7 jaar dwangarbeid te volbrengen in het zuiden van het land. En dat omdat ik die verleiden liet, dat het haar met die zwartzeden band. Haar ogen groeiden als kooltjes, ze leek in het mooiste van het land. En haar haar hing over haar schouders, was knoop met een zwartzeden band. Dus denk erom, jonge knapen, dit is een boodschap van mij. Als het op stap is in een vreemde stad, kijk een goed uit voor elke schat. Ze voeren die hartstikke teut met drank, kerst niet op die benen staan. Onthoud daarom dit verhaal heel goed, vrij leven is dan van de baan. Haar ogen groeiden als kooltjes, ze leek in het mooiste van het land. En haar haar hing over haar schouders, was knoop met een zwartzeden band. Haar ogen groeiden als kooltjes, ze leek in het mooiste van het land. En haar haar hing over haar schouders, was knoop met een zwartzeden band. Prachtig koor, kom je het wiet. Straks zit ik er maar even bij in deze uitsturing. We besluiten ermee, zullen we mij dit koor, maar ook met het orkest en met de band die je stiert. Ja, het Fonteinlied was. Meisje al, we dikke chaos, maar zo willen we het eigenlijk dit seizoen maar even afsluiten met Noorderwien. Eerst even praten met de band die we zullen kijken even live zien gaan in de uitsturing. Ze doen straks nog meer hier. Ik had hoe well done. Dus Wim, dus Ellen. Wim, stel de rest van de band even voor ons. Dat is Wiepke, Jan en Richard en Simon. En hoe lang bestaan je al? Hoe lang bestaan we al? Ik denk het zien hier. Zie je hier al? Ja. En met welk idee bij elkaar kan? Als big band. Gewoon als big band. Ja. Je bent meestal wat groter, hè? Ja, ze vallen ze nou en dan wel eens het oude. Ja, dat Wij zijn nog wat liedser gegroeid. Ja, correct. Ja, ja. En van alles wat speel je? Ja, van alles wat leuke muziek. Gewoon leuke muziek die wij leuk vinden. Ja. Nou, ik zei al, dus Ellen is de jongeres. Hoe lang zit je er al bij? Ik denk nou 5 jaar, zoiets. Ja. En hoe lang jongst je al? Dat is al vanaf de basisschool. Dat is echt wel heel lang. Ja, dat doe ik heel graag. En welk genre? Van alles wat? Of? Nou, het is nu heel veel. Country vind ik heel erg leuk. Lichte pop vind ik heel erg leuk. En vooral samen zingen vind ik heel erg leuk. Ja. En misschien al oefenen en optreden? Ja, heel gezellig. Ja. Wat? Ja, nou, de samenzang vind ik heel mooi. Hoe ben je bij deze heren kan? Nou ja, Wim die heeft mij benaderd. Dus die belde op een gegeven moment op een avond van, nou ja, we zoeken een zangeres. Want de andere zangeres die stopte. Dus toen ben ik een keertje langsgekomen, meegerepeteerd. En het was eigenlijk direct hartstikke leuk. Ja. Dus ik wilde wel en de mannen wilden wel. Dus nou, zo ben ik erbij gekomen. Een gezellig clubje. Nou ja, wie is een big band? Maar had volgens mij een big band, mijn grote big band optreden of net? Ik heb wel eens wat projecten gedaan. Dat lijkt me fantastisch namelijk. Zo'n dikke blazen sectie erachter. Ja, superleuk. Ja, heel gaaf. Goed. Ja, en straks het Fonteinlied. Ja, dat wordt nog wat. Dat wordt hartstikke mooi. Ja. Zeker. Ja, mooi wat. Goed. Ja, als je dan noem eens, screw je hem zelf of kies je hem covers uit? Beide. We spelen eigen nummers. Maar we zitten leuke covers uit die we leuk vinden. Ja.
En iedereen die heeft zijn eigen inbreng. En we proberen hier samen mooi gemiddelde te maken met z'n allen. Speel je hem vaak? We spelen we oefenen heel vaak. Ja. Heel gezellig, Jan. Heel gezellig, hartstikke gezellig. Nee, optredens die ben er net zo vol, maar dat komt vanzelf. Ja, toch? Nee, deze keer helemaal. En je doet er straks aan, Ollie, op het City Proms Festival. Dat wordt groot poort, dat wordt groot optreden. Ja, zeker. Dat zoek ik echt wel uit. Dat lijkt me hartstikke mooi. Het wordt echt massaal. Goed. En aan hier in de studio, het Fonteinlied, wat ik al is. Maar eerst deze band, Well Done. Zelf maar even, want dit is het live in Noorderwien. De kachel te koop en alles wat kan verroen is haar oor. Het kroont naar de sfeer van wat er is. Ik eet bij de roes, al had je verlet. Ik smook erop los, waarom weet ik net. Nou met die keer en is alles die. Ik zoek nog vaak weer, maar weer als je het ziet. Want ik ken de helemaal niet vergeten. Is er al een jaar echt voorbij. De leegte die is aan tasper, viel mij zo verlitten. En zo versteert het toen de tijd. Ik ga naar de doorroute, op zoek naar vertier. Ik stap maar een kroegje, bestel een pot bier. De bakkruk naast mij, verlitten en stil. Ik viel mij alleen en praat je mezelf. En alles wat ze is over is verteld. Het bloot bent te saai, de romte zaak heel. En ik hoop je dat dit even rooien zil. Want ik ken de helemaal net vergeten. Is er al een jaar aan echt voorbij. De leegte die is dat tasper, viel mij zo verlitten. En zo versteert het zonder tijd. Dan is mij net los, ik mis dat gevoel. Wat ik het liefst mijn ideale zoek. Ik keer aan de nacht in, het dij is voorom. Wat maak ik nou? Ik ga hem nog net om. Jou mij een antwoord en wies mij een bij. Neem mij toch weg, mij niet mij. Want ik ken de helemaal net vergeten. Is er al een jaar aan echt voorbij. De leegte die is aan tasper, viel mij zo verlitten. En zo versteert het toen de dij. But there's a four-leaf clover growing in the front yard. I like to see it as good fortune for us to make a brand new start. Now how am I to read these signs, knowing that we part? There's a four-leaf clover growing in the front yard. There's a four-leaf clover growing in the front yard. Outside the leaves are falling, the after-season sun breaks through. And while the blades of cloudly bacon, a polluted warmth comes through.
read the signs, absorbing the sad truth. Outside the leaves are falling, the after-season sun breaks through. Outside the leaves are falling, the after-season sun breaks through. Sometimes I don't know what to say, just looking for a better way to advance the praise that webs upon my soul. While the moments pass my aching heart, can't even grab the smallest part of a one who lifts me up and makes me whole. Of a one who lifts me up and makes me whole. There's a four-leaf clover growing in the front yard. But there's a cold wind blowing, it might strike it at the core. But how am I to read these signs, feeling all that sore? There's a four-leaf clover growing in the front yard. There's a four-leaf clover growing in the front yard. Sometimes I don't know what to say, just looking for a better way to express the weight that rests upon my soul. While the moments pass my aching heart, can't even get the small spot, but ones who lift me up and make me whole. Are the ones who lift me up and make me whole. There's a four-leaf clover growing in the front yard. But there's a cold wind blowing, it might strike it at the core. Now how am I to read these signs, feeling all that sore? There's a four-leaf clover growing in the front yard. There's a four-leaf clover growing in the front yard. How am I to go on, knowing that we part? Well done, live in de studio. Fantastisch. Ellen en Wim natuurlijk als jongens, maar ook nog oud-collega Jan Ottervanger. Daar ben ik heel blij van dat hij ook nog even zit te spelen met de bas. Straks komt iedereen weer om, maar dan doen we het Fonteinlied nog. Met z'n allen, orkest, band, koor, alles bij elkaar. Maar eerst maar even naar het orkest weer. Ja, dat is dus een sammeling van 3 wiekorkesten hier uit Friesland wij. En die zitten dan maar gewoon in de studio, live in Noorderwien.
Ja, wat een feest. Ja, het is de laatste keer voor de Simmerstop. En dan krijg je zoveel fantastische mensen, muzikanten, liefhebbers oer de vlier. Ze zijn al hier te zien op het City Proms Festival uit 2 weken. Dus bij deze ben je al uitnodigen voor dat fantastische festival hier in Ljout. Na december ben we er gewoon weer in september. Ja, we hinten even nu. We doen met z'n allen het Fonteinlied, orkest, band en dit koor. Dankjewel! Is als bekers, als wetter, gaan niet gaan. Dat is dus friske eigen, es warm je een warme maan. Ja, elk haar fonteinen, elk mooi zijn verhaal. Hoor eens keer wezen, echt internationaal. Als ik op Friesland denk ik aan die oude sterren. Elk mooi zijn karakter. Grachten en fontein, rappen diamanten, mijn verliezen en mijn aankomst. Spelen in het zinneljot, ook hier nemen maar. Het weer een weesje mooi dreven, rot is de kop ervoor. Er riet net riek bieren, maar ze gongen de wat voor. Children van haar kinderen, wat mensen weer hier, kregen ja slechts jochten, omdat een elk zijn mansje stier. Als ik aan Friesland denk ik alles over sterren, elk bij zijn karakter, grachten en fontein. Rap en diamanten, mijn verliezen en mijn toekomst, slierend in een cirkeljacht, wat keer leven maar. Als ik een vogel weer, zo ik vleerde. Hoe het water en door het land. Wie ik het boom aan grezen. En koe ik hoor al te lang. Liet de klokken klanken klinken. Liet ze radio hoor eens keer. Friesland en rozen. Niet als in Heer en Veer. Als ik op Friesland denk ik al is alle sterren. Elk uit zijn karakter, grachten en fontein. Dat ben diamanten, mijn verleden en mijn toekomst. Strijdend in het zinneljot, ook je nemen mij. Want als ik